Kijk, dat is Jozef. Jozef woont met zijn vader en zijn 11 broers in de Bijlmer in Amsterdam. Zijn vader, Jacob, houdt heel erg veel van zijn kinderen. Maar van Jozef houdt hij het allermeest. Op een keer krijgt Jozef van zijn vader de nieuwste Nike-schoenen. De andere broers krijgen niks. Dat vinden ze niet leuk. Ze zijn jaloers. Jozef droomt veel. Op een keer heeft hij een hele vreemde droom. Hij droomt dat de zon en de maan een buiging voor hem maken. En ook 11 sterren. Hij vertelt deze droom aan zijn broers. Die 11 sterren, dat zijn wij, denken de broers. En hij denkt zeker dat hij de baas over ons kan spelen. Op een dag zijn de broers van Jozef aan het werk. Ze hebben een krantenwijk in de stad. Vader Jacob stuurt Jozef naar de stad om te kijken of ze al bijna klaar zijn. Maar als Jozef in de stad komt, ziet hij hen nergens. Maar de broers hebben hem wel gezien. Nu nemen we hem te grazen, zeggen ze tegen elkaar. Maar Ruben, de oudste, die wil dat niet. Als Ruben weg is, stappen ze hem in een bouwput in een nieuwbouwwijk. Maar wat moeten ze nu? Ze verkopen Jozef aan een belangrijke man in het buitenland. Opgeruimd, staat netjes, denken ze. Als de broers thuiskomen, vraagt hun vader waar Jozef is. Wij hebben Jozef niet gezien, zegt een van de broers. We vonden wel een van zijn nieuwe lijkschoenen langs de kant van de weg. Oh, wat is vader Jacob verdrietig. Zal hij Jozef ooit weer terugzien? Jozef woont nu in een hele grote villa. Daar is hij bediende voor de minister Potifar. De minister is zeer tevreden over Jozef. In de villa woont ook de vrouw van Potifar. Op een dag zegt Potifars vrouw: kom eens bij me, ik vind je heel lief, ik wil met je knuffelen. Maar dat wil Jozef niet.
Maar dan doet ze iets heel gemeens. Ze vertelt een leugen over Jozef, waardoor de minister heel boos wordt en Jozef naar de gevangenis stuurt. In de gevangenis zijn ook 2 mannen. Ze werkten vroeger voor de koning. De ene was een bakker en de andere was een wijnhandelaar. Op een nacht dromen deze beide mannen een vreemde droom. En ze begrijpen niet wat deze droom betekent. En vragen aan Jozef of hij het misschien weet. Ze vertellen beide hun droom. De wijnhandelaar droomde over een wijnstok met 3 takken waaraan mooie druiven groeiden. Hij perste de druiven en maakte er wijn van. Deze wijn gaf hij aan de koning. Jozef begrijpt de droom. Hij zegt, over 3 dagen kom je vrij en werk je weer voor de koning. Maar nu wil de bakker zijn verhaal doen. Hij droomde dat hij 3 dozen met het lekkerste gebak droeg. Maar toen kwam er een vogel die alles opat. Ook deze droom begrijpt Jozef. Hij vertelt, over 3 dagen kom jij ook vrij, maar jij zult sterven. En het gebeurt precies zoals Jozef heeft voorspeld. De wijnhandelaar mag weer voor de koning werken. Maar de bakker niet. Hij zal sterven. Op een nacht heeft ook de koning een droom. En niemand kan deze droom uitleggen, want het is een moeilijke droom. Ik weet iemand die u kan helpen, zegt de wijnhandelaar. En zo wordt Jozef bij de koning gebracht. De koning vertelt over zijn droom van de 7 dikke koeien die opgegeten werden door 7 magere koeien. Jozef denkt te weten wat deze droom betekent. Hij zegt, eerst komen er 7 goede jaren. De mensen zullen in weelde leven. Maar daarna komt er een economische crisis van 7 jaar, waarin veel mensen honger zullen hebben. De koning is zo blij met de goede uitleg van zijn droom. Hij benoemt Jozef tot minister van Binnenlandse Zaken. En wie had dat ooit kunnen denken? Maar zo loopt het toch nog goed af voor Jozef. Maar wat hebben we nu geleerd van dit verhaal? Dat het nooit goed is om iemand buiten te sluiten of te pesten. Ieder mens is uniek. Dus wees aardig voor elkaar. Dat maakt de wereld een stuk mooier.